Ik ben Melanie Alwin. Mijn wortels zijn uit Nederland. Ik ben in Nederland opgegroeid en mijn vader stamt af van de Molukken. Wij zijn van Amahai Seram. Mijn opa die is gehaald geworden, hoe zeg ik gehaald? Die is meegegaan met de KNIL vroeger. En toen hebben ze eerst op Westerbork gewoond, in de barakken. En daarna zijn ze dan naar Hoogkerk gegaan in de wijk. Wat tussendoor nog Assen zelfs. En daarna Hoogkerk in de wijk. Dat is mijn opa Bertus, mijn Molukse opa. En dan hebben we hier mijn Oostenrijkse opa Erwin en Agnes, mijn oma en natuurlijk mijn moeder. En opa heeft me gelukkig nog op de arm kunnen houden voordat hij overleden is. Dat is mijn moeder als klein meisje. En dat ben ik als klein meisje. Mijn vader speelde altijd gitaar voordat ik op bed ging. En La Bamba speelde hij heel vaak voor mij. Dat is mijn lievelingsliedje en nog steeds. Ja. Maar ik woonde door de week gewoon bij mijn moeder. Dus heb ik natuurlijk niet zo heel veel meegekregen. Maar zo de belangrijke dingen, dat ik kan eten en drinken, dat kan ik dan. En hij praat ook, mijn zoontje kan ook een beetje Maleis, ja. Ja, verder kan ik nog Engels en een beetje Frans, een beetje Italiaans. En dat wat je allemaal zo nodig hebt om een beetje rond te komen over de wereld. Omdat als je Romanisch kan, dan kan je heel veel Latijnse talen verstaan. De moeilijkste taal was zeker Frans. Sorry mevrouw Bruns, ik kon er niks mee worden op de MAVO. Omdat het me gewoon niet interesseerde, de Franse taal. En alle andere talen heb ik geleerd omdat ik het wou, omdat ik nieuwsgierig was, omdat ik van mensen omgeven was die taal praten. Zeiden ze vroeger ook in Nederland, je kan omgaan met getallen of je kan talen. Nou ja, bij mij zijn definitief de talen die ik heel leuk vind. Natuurlijk kan ik ook wel 1 + 1 doen, maar wiskunde of zo, dat kan ik dan weer niet. Nee. Ik denk dat het in mijn genen zit, want mijn moeder kan ook geen wiskunde. Nee, nee echt niet. Nee. Van Nederland, ja, de gezelligheid, de Nederlandse gezelligheid. Ik wip even langs op een kopje koffie of al die feestjes en leuke dingen, terrasjes zitten en gewoon lekker genieten. Kan je hier ook. Maar dan na een week, 2 weken in Nederland, ben ik dan ook alweer blij als ik terug kan naar de rust in de bergen. In 2004 ben ik een jaartje naar Zwitserland gegaan. Ik wou hier gewoon werken. Om daarna mijn studie te financieren. De MTRO wou ik gaan doen. Maar na een jaar dacht ik, je kan nog wel een jaartje blijven. Je kan ook nog over een jaar gaan studeren. En toen na 2, 3 jaar dacht ik, ik denk niet dat ik nog terug ga. En uit dat jaartje zijn nou 19 jaar geworden. Ik heb me aangemeld bij een bemiddelingsbureau. En via dat bemiddelingsbureau ben ik de volgende dag eigenlijk gebeld geworden. En kon ik in Zwitserland gaan werken. En dacht ik, Zwitserland is goed. Dat is waarom niet? Ik ben in Troen geland omdat ik dacht dat het bij Koer was. Vroeger was het internet nog niet zo snel en nog niet zo uitgebreid als vandaag. Toen kwamen ze me ophalen in Koer met de auto. En we zijn gereden en gereden en gereden, zo ongeveer 50 kilometer. En toen ik er eindelijk aankwam, zei ze, dit is Troen. Ik zei, oké, klein bergdorpje. Ik heb me heel snel thuis gevoeld hier en daarom duurde het ook niet lang totdat ik me ingeleefd had hier en ingeleefd. Dat is ook weer zoiets, ik weet niet of dat een goed woord was. Ja, het Romanisch wist ik niet dat het bestond, die taal. Pas toen ik in de auto zat, onderweg naar Troen, zeiden ze, we praten geen Duits hier, we praten Romanisch. Ik zei, oké, ken ik niet. En het eerste wat iemand tegen me zei was een bier fruit. Ik denk, het zal wel iets met bier te doen hebben, maar ik weet het niet. Ben ik naar binnen gegaan naar mijn baas en ik zeg, die daar buiten wil een bier fruit. Dan zegt ze, dat is een koud biertje. Ik zei, oké, dan bestel gewoon een biertje. Ja, ik was 's avonds dan meestal, of in het restaurant dan eerst met de mensen.
De mensen van Troen, die hebben mij altijd elke dag een paar woordjes geleerd. Hier en daar. En dan tellen. En dan steeds een paar andere woordjes er nog bij. Ook in het restaurant, wat je allemaal nodig hebt. En s'avonds met een biertje of zo dan met vrienden gewoon... Ja, wat is dat? Dat is de tafel op zijn Romanisch. Dat is de stoel. Hoe is de lamp? En ja, dat was heel gezellig. Want ja, mijn uitspraak was natuurlijk echt niet zo goed. Dus we hebben veel gelachen. Ja, op een gegeven moment waren ze aan het kletsen aan de stamtafel. En zij... Op zijn Romanisch natuurlijk. En toen... ja... Wat zeg ik nou? Toen heb ik er gewoon tussendoor gekletst van... ik heb jullie dan begrepen. Toen dacht ze, oh, nou moeten we oppassen wat we zeggen, want ze verstaat ons nu. Het is nou klaar met dingen zeggen en dan hopen dat ze het niet verstaat. Ja, ik vond het schrijven op zijn Romanisch echt het moeilijkste om te leren, want ik ben ja niet naar school gegaan. Maar vroeger met sms'jes en zo, dan schreef ik dan gewoon op zijn Romanisch. En dan kreeg ik wel gelijk een antwoord terug, maar ook gelijk met de correctuur eronder. Ja, die verbeteringen die ik dan altijd toegestuurd kreeg, als ik wat verkeerd had geschreven, dat zag ik dan echt als een hulp om nog beter te worden. En iedereen die mij altijd verbeterde, ja, zonder hun had ik waarschijnlijk nooit zo goed Romanisch kunnen leren. Ja, ik was dus aan het werk en dan komt de vrouw binnen en die schreeuwt Allegra. En Allegra is spa blauw. En ik zit echt bij mezelf van, ja, ga toch even lekker zitten, even rustig en dan je drankje bestellen. En, maar ik wist dus niet dat goedemorgen betekent op Romanisch van het Engadin. Dus dat zijn zo'n momenten dat je denkt van, oké, ja, ik heb nog wat te leren. Zeg maar, elke dorp heeft zijn eigen dialect hier, dus dat kan je dan, dat hoor je eruit. Maar dat heeft wel een tijdje geduurd voordat ik het kon. Ik begrijp die andere Romaanse dialecten wel. Als ze langzaam met me praten, want het is wel heel wat anders. Maar toch ook weer niet. Dus, en als ze met me praten op die Romaans, dan antwoord ik gewoon op onze Romanisch. Ja. En hun snappen mij dan ook. Romanisch kan je als Nederlandse persoon helemaal niet verstaan. Je snapt er helemaal niks van. Het zou Chinees kunnen zijn bijvoorbeeld. Er zijn geen woordjes bij die je kunt combineren met dat zou het eventueel kunnen zijn. Tenzij je toch een woordje hoort die je denkt, ja, nou heb ik het begrepen. Ja, dan is het waarschijnlijk een Duits woordje. Ja. Wat anders is in Nederland, wij hebben heel veel fietsen in Nederland. Dat heb je hier niet. Je hebt hier wel fietsen, maar niet zoveel als in Nederland. Als ik daar met de auto door de stad heen rijd, dan krijg ik bijna wat. Omdat links en rechts overal zijn fietsers. En daar ben ik hier niet gewend. Nee. Ja, Nederland, zo de zeelucht, de zeewind. Dat is fantastisch natuurlijk. Lekker uitwaaien aan de zee. Maar fietsen met tegenwind vind ik niet leuk. Fietsen een berg omhoog, dan nog eerder, dan nog liever. Want dan zie je in elk geval het einde. Bij tegenwind niet. En ja, ik vind het allebei heel mooi. Het platte van Nederland en de bergen van Zwitserland. En als je boven op de berg staat, dan kan je ook ver kijken. Als je dan gewoon ver kunt kijken, dat doet echt goed. Dus van daaraf boven op de berg of naar een meer toe gaan waar je gewoon ver kunt kijken. Want als je in een dal woont, zoals ik, dan op een gegeven moment blokkeert het dal gewoon je uitzicht, heb je het gevoel. Je kan niet ver kijken. Ja. Nederland is gewoon open. De Nederlandse mentaliteit is open. En als je ergens binnenkomt, dan leer je iedereen kennen. En hier is het meer zo, eerst een beetje terughoudend. En zodra ze dan merken, oh, dat is wel leuk, dat is wel gezellig, dan gaan ze open en dan is het, dan ben je ook thuis, dan ben je ook aangekomen. Maar het is niet zo snel als in Nederland. Maar daarvoor, als ze dan 1 keer open zijn, dan blijft het ook voor altijd, zeg maar, open en warmhartig. Ja. Als je Romanisch wil leren, is het beste als je tussen de mensen gaat, met de mensen bent.
En elke dag ook praat. Want als je alleen in een cursus gaat, dat kennen we van de MAVO. 4 jaar een taal leren en daarna weet je nog net zoveel als in het begin. Heb je niks aan. Dus gewoon tussen de mensen, met de mensen. Dat is het makkelijkste. Ja.